Volle bak vanochtend bij de rechtszaak tegen de mannen die volgens de OM medeplichtig zijn aan de moord op Dirk Wiersum. De advocaat, die onder meer de kroongetuigen in het proces tegen topcrimineel Ridouan Taghi bijstond, werd 4 jaar geleden voor zijn woning in Buitenvelder doodgeschoten. Eerder dit jaar werden 2 mannen, de uitvoerders van de moord, veroordeeld tot 30 jaar cel. Justitie zet nu haar zinnen op de organisatie achter de moord. Nou, het Openbaar Ministerie vindt heel belangrijk dat naast degene die de moord daadwerkelijk hebben uitgevoerd, ook juist de personen eromheen, dus die de informatie hebben verzameld, die uiteindelijk ervoor hebben gezorgd dat die 2 schutters uiteindelijk de moord konden plegen, die dus eigenlijk alle voorbereidingen hebben getroffen, dat die ook uiteindelijk verantwoordelijk worden gehouden voor hun aandeel in deze verschrikkelijke moord. Een van die mannen is volgens justitie Anouar T., een neef van Ridouan Taghi. Hij zou de leiding hebben over een organisatie die spullen leverde voor zware misdrijven, waaronder de moord op Wiersum. Nou, wij verdenken hem ervan dat hij voorverkenning heeft verricht op het kantooradres en het woonadres van Dirk Wiersum. Maar ook dat er is gezorgd voor voertuigen met valse kentekenplaten. En dat vervolgens die bewuste informatie weer is doorgegeven aan tussenpersonen en aan de mededaders. De advocaat van T. liet vanmiddag weten dat zijn cliënt elke vorm van betrokkenheid bij de moord op Dirk Wiersum ontkent. In totaal staan er 10 zittingsdagen gepland. Maandag gaat de zaak weer verder.